dinsdag 11 november. En wij zijn in het Kudetama 5th Anniversary Café met Kudetama Space Thema. Ik heb chocolade fondue. En Chris heeft pancakes. En ik heb een ijskoffie en die mok. Die mag je houden. Moet je wel kopen, maar kost extra in ieder geval. Maar dan mag je wel de mok meenemen. En dan gaan we eten. Itadakimasu. Find a way we can go when the sun rises forever. And it's all you and me. We'll kiss the sky goodnight. Come get lost with me. Nashimimasu. Vinden wij leuk, vooral ik. Is ook wel toch? Ja, nee. Game is wel leuk. Anime vindt hij niet zo boeiend. Behalve Death Note en Dragon Ball. Ja. Vindt hij wel leuk. Dat. Nog iets? Vind je nog meer anime leuk? Jawel, die ene vond je ook cool. Je vindt er wel meer leuk. Ja, maar. Ja, maar. Oké, hier is je lievelingskoffie. Ja, mijn lievelingskoffie. Ik heb een stempelkaars. De lievelingskoffie bij de New Days. Hij heeft een stempelkaart. Ja. Yeah. Ik ga hem volmaken. Helemaal blij. Dan krijg ik niks, een sticker of zo. Oh my god, wij kwamen die arcade uit. En het rookt er echt lekker. Wij zaten erbij, wow, wat is dat? Wat willen we eten? Is dat gewoon kebab? Kijk. We eten thuis alweer. We eten we thuis alweer. Ze hebben een game van de Seven Deadly Sins. Staat op Netflix, kan je kijken. Hebben wij al gezien, superleuke anime. Ze hebben ook een PS4 game van New Game. Dat is een anime die ik kijk. En ik zag hier net een soort collaboration met dit character. En nu zie ik de game en ik wil hem eigenlijk, maar ik weet niet wat het is, want ik kan hem niet lezen. Ik ging een ticket kopen en dan mag je een ticket grabbelen en dan staat er een cijfer op en dan hangt er een kaart met A, B, C, D, E, F en bij elk nummer of bij elke letter hoort een prijs. Dus dan krijg je een prijs die bij je ticket hoort. Chris gaat nu ook een ticket kopen, super leuk om te doen. Zijn we vandaag achtergekomen hoe het werkt. Ik zie die posters de hele tijd hangen, maar we snapten het niet. En toen zagen we het net buiten dat mensen dat deden. Dus nu snappen we hoe het werkt. Hoe werkt het? Een 1. Had jij ook 1? Ja.
button. Wat zit je maar uit te lachen dan? Een button. Ik kom die spierballen. Het is een button. Ik wil er nog een. Al heel erg patchloos. Oké. Wij staan in de rij. Eten. Een rij. We zijn de tweede in de rij en de laatste. Om bij Shakey's te eten. En dat is een all you can eat buffet. Met pizza, pasta en nog iets. Ik weet niet meer. In ieder geval all you can eat. Dus dat gaan we doen, want we hebben de hele dag bijna niks op. Ja, alleen Gudetama Café, maar daarna dus eigenlijk niks meer. Dus we hebben honger en we willen veel eten en we hadden zin in pizza, vooral ik. Dus we gaan dit doen. Je zit in het restaurant en je kan lekker allemaal pizza's pakken en curry met rijst en salaatbar en toetjes. Yummy! In een winkel aan het kijken en opeens wordt er om 21:59 omgeroepen: we closed at 10. Dus wij dachten van oké, dat is ook niet handig dat ze dat 1 minuut van tevoren omroepen, want echt niemand was die winkel nog uit natuurlijk om 10 uur en allemaal rijden nog bij de kassa. Niet en zo poortjes voor de lift voor de roltrap, zodat je niet meer door kon. Nee, je kon er wel door. Het was gewoon voor rijden. Ja. Dat all you can eat restaurantje waar we waren trouwens, dat is natuurlijk niet het meest hoogstaande. Maar omdat we gewoon zo'n honger hadden, wilden we veel eten. Dus we dachten, ja, we gaan all you can eat. Maar dat was dus maar €13 per persoon, inclusief drinken, voor 90 minuten onbeperkt pizza. Eten. Nou ja, pizza. Maar ze hadden ook curry en rijst. En zoete pizza's als toetje, saladebar, fruit, pasta, aardappel, nacho's met chili con carne. Dus best wel veel op zich. En dat dan voor €13, ja. Dus oké, doei!